Een van de korpsen die het mij docht is de Doedelzek-club uit Ljouwert. Het project bestaat uit zo'n concerten op verschillende locaties, die het alle keer op dezelfde dij binnen. Het publiek kent de locaties op de fiets bij Del, van Heijum en Feinsum, ontljouwt. Ik vind het fantastisch dat er zoveel muziekverenigingen samen gaan werken. Ik heb zelf vroeger ook heel lang in een brassband gezeten en daar trompet en althoorn gespeeld. Dus dat sprak me heel erg aan, dat het met zoveel verschillende muziekverenigingen was die nu samenwerken. En Tamara Schoppert, de regisseuse, daar wilde ik graag eens mee werken. En zij vroeg mij hiervoor, dus eigenlijk was de keuze snel gemaakt. Jansen zal bij het slotconcert in Ljouwert letterlijk een stemje aan om de orde hou. Dat is heel wat oors als zijn meest verneemde rol, die van André Hazes in de musical Zij gelooft in mij. Ik vertolk de stem van de Oldenhoven. En dat houdt niet in dit project dat je mij niet ziet en dat je alleen maar een stem hoort en met z'n allen naar de Oldenhoven kijkt. Maar ik ben daadwerkelijk wel aanwezig en speel in die zin een rol als alle anderen. Maar ja, met de wetenschap dus dat ik voor het eerst een gebouw ga spelen. De concerten vertellen een verhaal dat maar één keer opvierd wordt, op 30 september.